Hey yo, it's Cats Fire. Deze is voor alle dames in de place. Er kan nog meer bij, er kan nog meer bij. Komen jullie, komen jullie. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Meisje, doe niet zo stif. Kom hier met je lekkere pip schudden. Gaat toch wel lukken, of is het te veel gevraagd? Als er zo is, wat doe je daar hier vandaag? Ik ben er om te genieten. Dan moet je dan massage, oh, laat ik niet schieten. Maar je bent echt een knaller op het nieuwjaar. Ga kennis maken met je bouwjaar. Brengt hopelijk geen gevaar met jou, want ik wil zijn in je voortouw. Trek er iemand aan je touw, net een puppetmaster. Knip ik ze door en schreeuw je later tegen hem. We smeren hem, of wil je nog een pokoe dansen? Want ik ben al klaar met chansen. Zag mijn kans gewoon en pakte hem. Ging zo gemakkelijk als in een droom. Voel me als de koning net gekroond. De moeder was dus niet voor niks. Maar baby, moeten we echt blijven tot 6. Die olo is back and I like that. Maar dat maakt me niet gek, want jij bent het. Hey, het is nu 3, dus 9 voor verwacht dat je dansen loopt naar de door. Nee, geen gewenk no more. Alles is down voor zelfs spreken. Buffy the body, zelfs spreken. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys. Oké, we blijven. Heb je dan niet een paar meisjes die ik naar mijn boys kan schuiven? Dan zijn ze tenminste rustig. Ze zien Cats Fire bezig, dus ze worden lustig. Hoeveel? 2, 3, het geeft niet. Een paar zijn al gedekt. Maar misschien kan ik zorgen dat de rest ook uitje. Nee, niet tegelijk. Eens schat, wat denk je van mij? Tenzij je vriendinnen meegaan en je samen met hun wil zijn. Meer vruchten erbij, maar anyway sectorisch. Maar iets helemaal in hun glorie. En ik zie jullie hebben moves, geoefend op die cruise. Hey, you make it do what you do. I sofa links, rechts, binnen bij elkaar en twist that body. Heb je de tijd gecheckt of hoe laat is het? Cause I'm thinking already. Pas 3:30, schat, het is echt gezellig hier. Maar de hey heeft me spieren op. Plus je bewegingen laten me steeds kijken naar de klok, dus stop. Niemand kijkt je op, even naar de bar voor de laatste shot. Wat drink je? Hennessy? Maar dan wel in one shot. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. Ik wil de meid zien dansen. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Praten. En als je niet danst, kan je met de boys praten. Yeah, zo is het toch. Doe vrij, doe wat? Hamne in the house. Gekke dingen. Volg je boys, of praat met je boys.